Brenton, de grootste fan van Curaçao, maar nu gaan we je kennis testen. Kijken of je echt zoveel weet. Locadia? Kenji. Beetje confidence nu, hè? Van Johnson. Jordi Paulina. Dit is een moeilijke, man. Vrema. Nee. Nee, Oké, skip even. Livano, combinatie. Ja, captain, hè? Leandro. En de broer. Brenet? nee, Nee. Je weet het niet. Castaneer. dat was die vorige. De vorige? Ja? Ja. Een buitenspeler. Antonice. Ja, klopt. Antonice. En dan hadden we er nog eentje, een verdediger. Obispo? Nee, Van Nemen. nee, Sambo? Nee. Cheryl. Oh, nee, mijn broer. Nee, sorry. Ja, Florane. Nee, ja, Florane.